Kijk, grote rogen. Hij is de boom in geweest. En hij heeft geplukt. Je hebt hem geplukt, hè? Je hebt er maar 3 geplukt. Zo weinig. 3 maar. En je gaat nou voor me hakken. Oké, daar gaat hij dan. Kijk, zo bescheiden hakt hij. Tje. Ik hoop dat de salie op is. Je bent zo bescheiden aan het hakken. Langatnya ben ik weer wakan kami. Oh ja? Jadi kita kan Oh, je doet het niet zo vaak. Nee. Zo. Je doet echt zo je poot die achter. Hupsakee, hakken met die handen. Oh. Kijk. Oké, dan gaat hij in de karaaf, hè? Alsof je naar de wc moet. Oké, kijk of er vruchtvlees in zit. En? Toch wel een Shit. beetje. Een beetje jangen. Niks. Oké, dan gaan we naar de volgende. Zo bescheiden hakt hij. Gewoon keihard. Laat je spierballen zien. Hupsakee. Hupsakee. Yes. Ja. Zie je? Oefening baart kunst. Je kan het. Zo. Ja. Oké, in 1 keer, hè? Oh, ook niks. Di heel veel. Echt heel weinig. Bisa.